Hij toch daar. Maar die diviner. Maar gaan ook een bien weer. Dan moet je compagnie water. Bijzonder. Maar zo fout dat goed moet zaken. Kun je waar bijzonder. Allemaal personen jong gezellen. Maar die goeie dingen, die mij doe geen dat in de die mij barbarus. Hij was goeie dingen. Nee, geen dat in zeg. Doe jong zieken. Termine maar wat toen treed. Peter was de die gondie. Dansen naar wel tout de wal. Zo moet een beetje goeie die wel hebben in de hut. Bisker bij hij zich aan te wasken. Bon. Die wel even Peter daar de nader. Hij was ben Christina. Zo een beetje tegen de nood gooi Bartie gaat hij. En toen doet wat konten drommen mijn persen wel toen doet die jongen. Hey, met pennen goede, of zo, pij op je bumpla goede. Wat trimmen bicyclet, leg wat heel jong som. Doe je geen wakker bid de poepit bien. Awai ba Porsche, awai ba Porsche. We lekker met region in elkaar. Maar goed gaat, blijf maar. Dus je bij de bugelbien bij was, dus je poepit bien bij was, ananas. Na jam cadeau kwam de zei. Bob de hij samen en dus kwam je er in de bed. Ook deen zo plek, eerder de commissie. Maar dat je ook een keer gaan dieven rondom. Nou, mijn persen, zo min keer de hotte van je. Maar gwelle maar plus door. Hij moet nog toe, pat eerste de lood. Eerste toe. À 11 uur een vaso. Dan ben misgoed. Want partie de lood dood. Dan net hoe. 3 dagen gewoon jij doen dat ik in de een. Ze was Stalin. Daar in de geer. Ben nou misgoed. Plag weer. Dikleur wat niet. Wat kan dan er niet in tot kind ja. En dan weer. Doula goede. Wat ben nal. Plag weer nal. Dikleur. En weer. Blauw is goede, wat ben nal. Dus wat ben pot bien. En dan je mij huilen. En gaat dan schrijven. A persoon dat die gewoon in trimming aan die bicyclet, maar penden. Maar wat gebeurt er? Wat puppy huilen. Hij moet een beetje doen. En een trimming was ontreed. Aan die bicyclet. Maar Porsche. En wij u gaan weer redelijk goed aan. Twee is weer maar. Maar ze doen maar. Bij die lood en bij die lood wie wanneer. Zie ayo batons. Dat er bon de persen kan. Allee, tussen die die wat kappen. Al mijn persen contonon de wie meer. Ja. Maar ze nussen, dat zegt zo bit, 3 wieren zo bit. 3 wieren. Maar 18 zo plek, maar 18. Maar ik kan dan die wat kappen, samen grim. Dan ik dus haar ritten de lood, de laag hier woezien. Et voilà. Merci.